hoeveelste? Ik heb dat eigenlijk niet goed bijgehouden om eerlijk te zijn. Maar we doen dat nu al een jaar of fietstochten, een jaar of 10 denk ik al. Dus we doen dat 7 keer per jaar dan. Dus elke maand doen we een mooie fietstocht. In de zomerperiode en in de winterperiode doen we wandeltochten. Eindelijk kan het weer, met die rare coronaperiode. En een beetje geluk met het weer en dan een fantastisch evenement. Is het eigenlijk moeilijk om weer een andere route te vinden? Nou, tegenwoordig bij die mooie moderne kaarten, bij die knooppuntenroutes, bij die knooppunten kan volgen kun je mooi puzzelen. Maar het is wel een keer zoeken naar je mooie stopplekken natuurlijk. Dat iedereen toch een beetje kan eten en drinken onderweg. Maar dat lukt eigenlijk wel. Het lukt eigenlijk wel. We hebben mooie locaties hier overal in de buurt. Het is allemaal meewerkende mensen. Horeca gaat goed.